Hopla, voilà. Dus je hebt een onbekende, dat is een letter. Lettertje X. We hebben dan onbekende termen, dus het woordje term staat er dan bij. En je hebt bekende term. Een term dat is meestal, of een term is altijd tussen plus of min. Dus termen vind je tussen een optelling of een aftrekking. Goed, ik ga de onbekende term aanduiden in het fluogeel. Oei. Minus. En mijn bekende term ga ik aanduiden in het fluogroen. Ja? Dus Ines, wat zijn hier de onbekende termen? 20. Onbekende. 20. Ah ja, maar onbekende term, dat wordt gescheiden door een plus of een min. Dus kijk, ik ga ze gewoon eens aanduiden. Hè. Dus hier heb ik een plus staan. Hier heb ik een plus staan. Hier heb ik een min staan. Hier heb ik een plus staan. Dan hier heb ik een min staan. Hier heb ik een plus staan. En hier heb ik ook een plus staan. Zie, en daartussen staat uw onbekende of uw bekende term. Oh, oké. Okay. De x na de ref. Dus alleen de x. Is dat uw onbekende term? Wat zijn er nog? Nee. Ah, maal x. Ah. En wat? Maal x? 5 maal x. Ah, 5 maal x, het volledige deeltje, dat is uw onbekende term. Ja? Dus, ja, mevrouw, mogen we meeschrijven met een plakkerij? Tuurlijk mogen we meeschrijven, maar ik ga alles ook posten online. Hè? Dus heel dit documentje wordt gefilmd en ik word op plaats dan ook nog eens dit document online. Oké. Goed? Ja. Dan, waar heb je nog een onbekende term staan? 7 maal x. Ja. En hier moet je nu opletten, want je hebt hier nog een tekentje bij staan. Ja, dus die moet je die min bijplakken, want anders gaat het niet kloppen. Dus ik ga die min erbij plakken. En dan, waar heb je nog een staan? Min 3 maal x. Ja, dus 3 maal x. Kijk of dat er een minnetje bij staat, dan moet je de min erbij plakken. Staat er geen minnetje bij, dan maakt het niet uit. Die plus moet er dan niet bij. En is er nog iets? Nee. Iedereen akkoord? Nee, toch ook nog. Die ja? 5 maal x. Voilà, die 5 maal x hier ook nog eentje. Hè? En dan heb je toch ook nog die gewone x. Ja, en de gewone x hier vooraan is ook nog een onbekende term. Als er gewoon x is, welk getalletje staat er normaal gezien bij? Weet er iemand dat? 1. 1. Dus normaal gezien staat er 1 maal bij. Dat staat er nu niet bij, maar dat staat altijd daarbij. Maar zonder dat dat moet. Mevrouw Winke komt eraan. Goed. Dus, wat zijn nu de bekende termen? Welke mag ik nog in het groen markeren? Ines. Plus 20. Plus 20, ja. Plus 14. 14. Min 6. Min 6. Ja, en plus 12. Plus 12. Plus. Goed? Ja. Oké, voilà. Dus zorg dat je heel goed verschil weet tussen onbekend, dat is gewoon mijn lettertje. Onbekende term, dan plakt die 5 maal er ook bij. 1 maal x is een onbekende term, 5 maal x, min 7 maal x, min 3 maal x, 5 maal x. Duidelijk? Ja. Dus het getalletje maal is ook belangrijk. Goed, dit is gewoon herhaling. En dan gaan we over naar de oefening zelf. Dus ik had daar straks gezegd, onbekende term. Hops, ik ga dat hier bijschrijven. Zo,
Ik moet het groter zetten, hè, Ines? Nee, ik kan het zien. Ja, ik zal het op 14 zetten, maar niet. Voilà, dat is nu uw oefening. Wat is uw onbekende term? 6 maal x. 6 maal x. Nu moet ik het nu doen in kleurtjes. Dat wordt oranje. Voilà. En wat is mijn bekende term? 20. Goed. Dus dat staat op 6 keren die x. Maar hoeveel keren de x wil hij eigenlijk maar weten? 1 keer. 1 keer. Dus je wilt eigenlijk gaan naar 1 keer x. 1. Oké, okay, en nu nog een stukje. Voilà. Dat wil jij weten. Jij wilt weten hoeveel keer 1 maal x is. Goed, dus je gaat van 6 maal x naar 1 maal x. Wat doe je dan? 6 delen door 6 en 42 delen door 6. Goed, dus je gaat je linkerlid delen door 6. En dan ga je dat ook doen met uw rechterlid. Goed, dus Ines, waar kom je dan uit? Eén en zeven. Bij 6 naar x is het 1 en bij 42 is dat 7. Is dat 7 geworden. Dus je weet nu hoeveel uw x is. Hoeveel de waarde voor uw x is. En hoeveel is de waarde voor uw x? Een v is gelijk aan 7. Ja, vergeet dan de accolades niet. 7. Goed. Begrijpt iedereen waarom dat het gedeeld door 6 is? Want we hebben op de taak bij jullie heel vaak gezien min. Ja? Dus hier staat er een maaltekentje. Dus maal 6 en je wilt maal 6 wegdoen. Als je maal 6 wilt wegdoen, moet je gedeeld door 6 doen. Oké? Okay? Controle, Ines? 1 maal 7. Is gelijk aan 1 maal 7? Ja, dat. Dus je hebt je opgave 6. De x wordt een 7. Is dat gelijk aan 42? 6 maal 7, hoeveel is dat? 42. Ja, maar wie is dat geluid? En dan is dat van jou? Dus die 6 maal 7 is 42. Is dat gelijk aan die 42 van uw andere lid? Ja. Ja, dus dat klopt. Mevrouw, bij de controle moet je alleen maar 6 maal 7 is gelijk aan 42 of ook... 42 is gelijk. Doe dat er ook maar bij, dat je tenminste weet van waar dat komt. Want ik heb eigenlijk mijn linkerlid uitgerekend. Dus eigenlijk, als ik het in kleurtje zet, ga ik mijn linkerlid uitrekenen. En dan ga ik dat controleren met het rechterlid. En rechts en links moeten gelijk zijn aan elkaar. Als dat niet gelijk is aan elkaar, dan klopt het niet. En dan moet je eigenlijk opnieuw beginnen, dan heb je fout gemaakt. Want als je dit niet opschrijft, dan weet je het eigenlijk niet. Hè? Goed? Imenia, ik weet het, maar schrijf het er ook onder en dan pijltje klopt. Dat is gemakkelijker. Ja? Goed. Ga ik naar het volgende.
Er is iemand bezig met koffie. Alsjeblieft. Die was bezig met uw koffie. Ah ja, sorry. Nee. Ik hoor van alles van geluidjes. Ja, sorry. De kat was naar boven. Die kat. En die was uit het raam gesprongen, die zat op het dak. Maar die kon er niet af. Zo zie je dat mevrouw Vinken haar kat af en toe wel eens de helft krijgt. Nee. Goed, wie wil de volgende doen? Ik heb al leren als ze ons bewust van dat dan een deurje komt. Ja, en de deur toe naar de kamer of wat? Ja, dus ik ben niet meer op dat dak. Jihad, je kan eentje doen. Leonie, je kan één doen. Is het een klop? Sarah, als je je microfoon zet ook. Aaron kan ook altijd één doen. Hé hey mensen, wie wil de volgende oefening doen? Ik heb wel. Oh, nee. Ah, mevrouw Vinken is bezig. Oké. Ja. Hé, hey, wie maakt deze oefening? Ah, Imen, ik, zegt ze. Allee, Imen, zeg maar. Dus, wat is uw onbekende term? Wat moet ik in het oranje aanduiden? X, yes. Wat zijn uw bekende termen? Dat moet ik in het groen aanduiden. Oké, die 9. En de 25. Goed. Je wilt naar op zoek gaan. Naar wat wil je naar op zoek gaan? Eén keer x, dus dat weet je al. Okay. Dus. Eenmaal x, dus eigenlijk hier staat er bij die x ook eenmaal, hè, mensen. Dat moet er niet bij geschreven staan, maar dan staat er wel. Hallo. Voilà, goed. Wat staat er dus in menu te veel? Als je kijkt naar het linkerlid, bij die 1 maal x, wat staat daar te veel? Die 9. Oké, dus de 9 moet weg. Dus, ik ga hier al aanduiden dat de 9 weg moet. Wat doe je dan? Min 9, zeer goed. Je hebt dat gedaan in je linkerlid. Dus dat is je linkerlid, heb je dat gedaan. Nu moet je dat dan ook doen in het... Ik hoor het hier al. Is dat... Ja, dan doe je dat ook in je rechterlid. Goed zo. Dan doe je dat daar ook. En dan doe je eigenlijk in je hoofd 25 min 9. En die man zegt tegen mij, mevrouw, dat is 16. Voilà. Dus je weet nu de waarde voor je x, dat is 16. En dan moet ik dat nog noteren in zo'n oplossingenverzameling. Op deze manier. Als je dat niet schrijft, dan ben je punten kwijt, hè mensen. Goed. Iemand nog de controle. Wat moet ik doen? Aarde en Imen. Wat moet ik typen voor de controle? Imen. Ah, ze zijn het typen. Thank you.
Ah ja, sorry, ik zag de chat niet staan. Ik zit in twee schermen bezig, Ayman. Dus je zegt 9 plus en die 1 maal x wordt 16, zeer goed. Is dat gelijk aan 25? En dan 16 plus die 25, dat is 25 en dat is gelijk aan 25. Dus 25 van het linkerlid is gelijk aan de 25 van het rechterlid. Rechterlid en linkerlid zijn gelijk, dus het klopt. Goed? Ja. Ja, Imen, dan moet erbij 25 is gelijk aan 25, zodat je ziet dat het rechterlid hetzelfde is als het linkerlid. Want bij vele leerlingen is dat niet gebeurd, dat ze dit niet snapten. Oké? Okay. Top. Volgende oefening. Dat is deze oefening. Ik wil die wel doen. Wie is ik? Arwen. Ja, Arwen. Mijn beeldjes. Voilà. Voilà. Oké, zeg maar, Arwen. U zegt. Het onbekende is x. Onbekende term. Ja, ik weet. De bekende term is min 3 en min 37. Goed. Naar wat wil je nou op zoek gaan? Naar de x. Oké. Dus moet je plus 2 doen in het linkerlid. Ja, dus. Dan kom je daar 0 uit. Wacht hè. Ik ben niet zo grap dan dat jij babbelt. De zusjes van Jihad zijn grappig. Dus min 3 moet weg. Dus dan zijn. Ik heb dit geen zusjes. Hè? En in het rechterlid ook. Dan moet je dat ook doen in het rechterlid. En dan is dan 34. Dus iets is gelijk aan 34. Dus je hebt min 37 plus 3 is. Nog eens? Min 34. Ja, min 34. Klopt. Dus dan staat eigenlijk zo. Dus x staat een beetje verder van u is gelijk aan het steken. Dus je ziet, de x komt volledig alleen. Die min 3, dat wordt weggedaan door die plus 3. En min 37 plus 3 is min 34. Goed, dat klopt allemaal. Controle. Ah nee, nog eerst uw v. De v is gelijk aan accolade min 34 accolade. Voilà. Ziezo. Goed. En nu nog een controle. Min 34, ja. Min 3 is gelijk aan min 37. Ja. Dat is gelijk aan min 37. Dat klopt. Ja. Min 34 is gelijk aan min 37. Dus het linkerlid is min 37. Het rechterlid is dat ook. Dus het klopt. Oké. Okay. Goede grap, Jihad. Oké, Jihad. Wie maakt de volgende oefening? Ze staan te koop. Gratis en voor niets. Je
Ben wil nog een oefening maken. Oké. Mensen, je moet snel zijn als je oefening wilt maken, hè, want anders kom je niet aan de beurt. Mevrouw, ik snap je alleen op een 1. Ah ja, maar het is goed. Je mag blijven luisteren. Je mag... Nog altijd niet. Nog altijd niet. Ik. Dus... Ines, je snapt het nog niet, hè? Oefening 1. E. Ja, ik heb de letters niet. Dat is die laatste hier. Ja, zo min beter. Ja, ja. Komen we straks op, hè. Oké. Dat gaan we straks doen. Ik ga eerst nog deze doen. Goed. Aya. Je hebt al eentje gedaan, dus ik ga eerst Aya aan het woord laten. Oké. Wacht, ik heb Aya nog niet ontgrendeld. Ik zal Aya ontgrendelen. Maar ja, ze kan typen ondertussen ook, hè. Ja, dat klopt. Ah ja, wat is de onbekende term? Sorry. Ja, x gedeeld door 7. Wat is uw bekende term? Goed, naar wat wil je op zoek gaan? Als je ook toerist hebt. Ja? Je wilt weten wat x is. Goed. Je gaat van 7 gedeeld door x. Want dat staat zo aangeduid, hè. En je wilt naar x gaan. Wat moet je dan doen om van x gedeeld door 7 naar eigenlijk 1 maal x te gaan? Oké, maal 7, zeer goed. Dus hier heb je een zevende van een taart, hè, mensen. Gedeeld door 7, dat is een zevende van een taartje. Je wilt naar 1 volledige taart gaan. Dan moet je dat 7 keer zo'n stukje nemen om zo'n volledige taart te hebben, hè. Dus als er gedeeld door staat, moet je maal doen. Ja. Ah ja, je hebt dat gedaan in je linkerlid. Nu moet je dat ook doen in het rechterlid. Oké. Dus je doet die 21 maal wat? 7, oké. En dan krijg je, zoals je zegt, 147. Zeer goed. En nu moet je nog opschrijven wat uw V is. Dus uw V is gelijk aan accolade 147. Controle, wat moet ik schrijven? Aya, voor de controle. Dat is 47, dat is de x, gedeeld door de 7, is dat gelijk aan de 21. Dus je controleert het linkerlid en je controleert het rechterlid. En hoeveel is 147 gedeeld door 21? Dat is 147 gedeeld door 7. Ah ja, ja. Let op, hè. Aya, ik zie staan bij jou 147 gedeeld door 21, maar dat staat in de oefening. De x is 147, gedeeld door 7 is gedeeld door 7. Hè?
Niet 21. En dat is dan gelijk aan die 21 van uw vergelijking. Dan heb je 21 is gelijk aan 21. En dan klopt het. Ik had fout, ik heb bij controle 21 gedeeld door 7 gedaan. Ah nee, dat staat hier niet op. Hè. Dus bij controle moet je dit, je vergelijking, daar, hier, overschrijven, maar in plaats van de x, vul je daar die 147 in. En dan reken je dat uit. Je rekent rechter linkerlid uit en je rekent je rechterlid uit. Ja? En dan heb ik nog een laatste oefening. Wie wil deze laatste oefening doen? Ik kan het wel doen. En wie was die ikke? Arwen. Die men wil ook nog. Jullie hebben allemaal al iets gezegd, maar dat geeft niet. Oké, okay. Ik zal beginnen met Arwen en dan Imen. Als er nog een oefening is, dan kan je ook nog eens, hè. Goed. Oké, okay. En terug hetzelfde. Onbekende term. Dus mensen, je ziet, ik werk altijd met die kleurtjes, hè. Als ik dat doe, moeten jullie dat ook doen, alsjeblieft. Ik hoop dat het moeilijk is omdat je een deeltje getal uitstond. En dan kom je dan naar buiten. Bij een negatief getal. Ja. Wat bedoel je? Dat je het op plus doet, dat je min x gaat gelijk zijn aan min 1. En zoveel, ja. En dan moet je min, bij de controle moet je min, dan wordt dat plus en dan kan je weer toch een. Jawel, voilà. Jawel. Je zal het wel zien. Wacht. Wacht, Simon. Wacht. Okay. Geduld, u gaat er wel komen. Oké, okay, dus, Arwen, onbekende term is? Min x. Yes. En bekende is min 9 en min 10. Ja. Goed, wat wil je weten? Die min x, dus moet je plus 9 doen. Ja. Het linkerlid, dus ook in het rechterlid. Oké, okay. Dus. Dus. Wacht, hè. Zo, dus min x, komt er nog uit, is dat gelijk aan? Min 1. Min 1. Dus Ines, let op, hè? Hier is het min 1 dat je uitkomt, want je hebt min 10 plus 9 is ja. Min 1. Ja? Goed, dit hebben we al geleerd. Oeh, lala. Ik ga er een ander doen. Moet je tegenbestanden nemen? Ja, want je wilt eigenlijk weten wat x is en je wilt niet weten wat min x is. Dus je moet eigenlijk naar x op zoek gaan. Dan neem je het tegenstelde. Het tegenstelde van min 1 is dus 1. 1. Voilà. Dus je antwoord, Ines, is natuurlijk 1. En ik denk dat daar bij jou een fout is gebeurd. Dat je hier ofwel niet juist uitkwam of hier niet juist uitkwam. Ja? Ik heb x geschreven, omdat 9 min plus 9 wordt toch 0. Dus min 9, wegwerken plus 9. Maar dan staat hier min x in je oefening, dus het is nog altijd min x, hè. Die min x blijft hier staan, je moet dat overschrijven. En dan pas een volgend stapje doen om die weg te werken, die min, door tegenstellen te nemen. Ja? En als je dus dat weet. Dan, Ines,
min 9 plus x. Een plus, dat weet je, dat mag je gewoon weglaten. Hè? Een plus voor een getalletje, dat hoef je helemaal niet te schrijven. Dus dat er gestaan min 9 plus x, de min 9 wegwerken, dan heb je plus x over. Die plus die schrijf je niet. Dan hou je x over. Maar als er staat min 9 min x, die min die mag je niet zomaar weglaten. Die min, dat is belangrijk dat je die behoudt om dan daarna weg te werken. En mag je zomaar de tegenstelde nemen? Ja, min staat voor het tegengestelde. Dus jij moet dan nog x zoeken. Als het tegengestelde min 1 is, dan is x zelf 1. Oké. Okay. Oké, okay, voilà, goed. En dan nog de controlearmen. Min 9, min 1, is daar een 9, en dat klopt. Dus min 10 is gelijk aan min 10. Ja. Controle ook wel degelijk uitrekenen. Hè? Als je die niet uitrekent en je schrijft is gelijk aan en het is oké, okay, dan klopt het niet. Hè? Stel dat je een foute controle hebt, stel dat je bijvoorbeeld min 9 plus 1 hebt, dan weet je dat dat min 8 uitkomt. Dat dat niet hetzelfde is als min 10. Dus dan moet je daar ook bij schrijven, niet oké. Okay. Stel dat je ze niet opnieuw kan oplossen, dat je niet goed begrijpt hoe op te lossen, dan heb je tenminste al je punt voor je controle. Maar als je schrijft oké okay en het is fout, ja, dan zijn we er niet veel mee natuurlijk. Voilà. Zet om in wiskundige symbolen. Moet ik deze ook nog doen? Ja, ik denk het. Oké. Imen, laat u gaan. Je mag dat oplossen. Het dubbele van een getal is 10. Dus schrijf je dat in symbolen. Het is nog niet volledig, die men. Dus dubbel, dat klopt al. Dat is die 2. Maal. X, dat is uw getalletje. Dus... Dit is dubbel, getal, dat is de x. Voilà. En nu? Ja. Ah, dit is 10. Ja. Dus dat is het handige als je het op de computer maakt, dan kan het met 20 kleurtjes werken. Voilà. Zo. Goed, oké. Volgende iemand. Een getal verminderd met min 12 is 3. Kijk jij de chat naar? Momenteel, Arwen zegt oefening B snap ik niet. Wat gaan die nu doen, Arwen? Misschien kan je ze oplossen. Ja, Imen heeft er al. Nee, te laat. X zegt Imen, dat is uw getal. Oh, dat is wel een rare oefening, hè, Imen. Ja. X min 12 haakje, min 12 haakje is gelijk aan 3. Ze zegt 1. Arwen, als je zo'n oefening krijgt, dan moet je eigenlijk al je zin vertalen in symbolen. En dan kan je het in de juiste volgorde gaan plaatsen. Die het, dat is juist. Dus een getal, Arwen. Arwen, ik richt mij even tot jou. Ja. Oké, een getal. Wat ga je daaraan linken? Welk symbool ga je daaraan geven? X, voilà. Verminderd. Welk teken is dat? Min. Min. Verminderd met wat? Min 12. Dus, wat heb je dan al van dat eerste stukje? De min. Ja, maar ik bedoel een getal. Verminderd met min 12. Hoe ziet dat eruit in symbolen?
x min 12. Nee. Verminderd met wat? Min 12. Dus? X min haakje min 12. Ja. Ben je mee? Het is verminderd met min 12. Niet verminderd met 12. En dan nog? En dan het vervolg. Is gelijk aan 3. Voilà. Ja, dus Jihad en Iman, jullie hadden het ook juist. Hè. C begrijpt niet. Oké, C. Op dezelfde manier. De helft, wat moet je dan doen, Iman? Delen. Goed, door hoeveel? Als je de helft krijgt. Nee, nee. Ik vraag door hoeveel je moet delen, Iman. Ja. Dus gedeeld door 2. Dat is dat eerste stukje. De helft is delen door 2. En wat moet je delen door 2? Waarvan moet je de helft nemen? Nee, er staat niet de helft van 7. Er staat de helft van iets anders. Dus er staat de helft van een getal is 7. Dus de helft van wat? Niet van 7, anders zou er staan de helft van 7. Maar dat staat er niet. Er staat de helft van een getal. Dus je moet wat delen door 2? Oei, ik weet niet waar we gaan beginnen. Nee, x. Ja, klopt. Dus... Ah, excuseer, sorry. Wat krijg je dan? Amen. Hoe ziet het er dan uit in symbolen, Amen? Ja. Dat staat er, de helft van een getal, dus de helft van x, dan moet je x delen door 2. En dan staat er is. Is mensen is altijd is gelijk aan. Hè? En dan wat erna komt is 7. Ja, dus dat is prima. Begreep je dat, Iman? Of is dat nog onduidelijk? Oké, ik denk dat het onduidelijk is. Voor de volgende, 2 op 1 volgende getallen. Als mevrouw daar 10. Ja, oké. Wat is dan het 2 volgende getal? Bijvoorbeeld 10 en 11. Geef nog eens voorbeelden van 2 op 1 volgende getallen. Okay, 5 en 6, voilà. 32, 33, voilà. 5 en 7, niet, hè. Het is 5 aan 6. Ik had x en y geschreven, maar ik denk dat het x aan x tot 1 is. Ja. Georgie. Georgie de kat. Dat is Georgie de kat. Dus zoals Ines al zei, stel dat je voor die 10 de x neemt. Hoe kom je dan aan die 11, Ines, als je met de x moet werken?
Ja, moet je dan gewoon nog eentje aan toevoegen. Ja. Dus dat is het. Het vertrekken van het getalletje x. Je weet niet welk getal dat is, maar je moet daar elk getal kunnen invullen. Dus als ik daar bijvoorbeeld 15 invul, dan moet mijn volgende getal 16 worden. Hoe kom je aan 16? Door 15 plus 1 te doen. Dus x plus 1. Vul ik daar 38 in op de plaats van x, dan is 38 plus 1 39. Dus dat zal voor elk getal kloppen. Ja, x en a en x en y, dat mag niet. Je moet altijd werken met die x. En daar dan een optelling of een vermenigvuldiging of een aftrekking mee doen. Dus je moet het altijd schrijven in functie van die x. Het is om algemeen zaken te gaan formuleren. Als je bijvoorbeeld een onderzoek doet of je hebt bepaalde formules, dan staan die formules altijd geformuleerd voor meerdere getallen. Vandaar dat je dus altijd ervoor moet zorgen dat je formule klopt voor elk getal dat je invult. Oké. Duidelijk? Even getallen. Een voorbeeld of voorbeelden van even getallen. Diep met hoeveel mensen? 2. 4. 8. 6. Enzovoort. Die zijn allemaal deelbaar door. Dus, stel dat ik het getalletje x heb. En x is 1. Hoe kom ik nu aan 2? Maal. Voilà. Om het even te schrijven. Goed. Als mijn x bijvoorbeeld 5 is en ik wil het even krijgen. Wat doe ik dan? Okay. Als x 5 is en je moet naar een even getal. Maal 2. Voilà, maal 2, zoals iemand ook al zei. Het moet iets zijn dat bij elk getal klopt. Hè? Als mijn getal 8 is en ik wil naar een ander even getal. Als ik dan voor de zeg plus 1, want als je 5 plus 1 doet, heb je ook een even getal. Maar als je 8 plus 1 doet, heb je 9 en dat is geen even getal. Dus dat is geen formule dat voor elk getal klopt. Het enige dat voor elk getal klopt, is als je het getal maal 2 doet. Ja. 0 maal 2, 1 maal 2, 2 maal 2, 3 maal 2. Ja, telkens een even getal uitkomt. Dus elk getal ga je vermenigvuldigen met 2. Dat is wat we nu hebben gezien hieruit. Ja? Hoe schrijf ik dat dan in symbolen? Voilà. 2 maal x. Ziezo, dat is een even getal, 2 maal x. Oké? Okay. Ja, 2x, dezelfde. Ja, de maal mag je altijd weglaten in principe. Oké? Okay. Dan. Dit is een combinatie, even de combinatie van even en opeenvolgend. Ik
je moet starten van een even getal. Nu weet je al hoe je dat moet formuleren. Hè? Een even getal, hoe ziet dat eruit? 2 maal x. Voilà, 2 maal x, dat is een even getal. Dat is elk even getal. Als dat uw eerste even getal is. We gaan het bij een voorbeeldje maken. Ja? Voilà. Voilà. Dus uw eerste even getal is bijvoorbeeld 4. En het volgende is dan, Ines? 2x plus 2. Nee, als het eerste getalletje 4 is, en dan is het andere 6. Dus dat is het eerste. Als je even getal 30 is, dan is het volgende 32. Als je even getal 100 is, dan is het volgende 102. Voilà. Dus dat heb je iedere keer gedaan, van 100 naar 102, van... Ik weet al niet meer wat ik woorden dat gegeven heb, maar... Plus 2. Voilà, iedere keer plus 2. Dus je start van een even getal 2 maal x, of 2x. En het volgende krijg je door gewoon dat getal te nemen en er 2 bij op te tellen. En dan volgen die 2 getallen op elkaar. En ze zijn al bij even. Zit daar ook een kat in uw nek? Ja, dat boem. Ja. Ja. Zij zitten ook graag mee online, hoor. Het is ook wel een tijd voor die beestjes. Josie niet, Josie zit buiten. Ja. Ja, een ondergrond kan doen. Voilà. Duidelijk voor iedereen? Ja. Ah nee, 3 fout. Geef mij eens voorbeelden van 3 fouten. Dat is het in symbolen en voorbeelden daarvan. Welke getalletjes zijn 9 bijvoorbeeld? Wat nog? 6, wat nog? 3, 12, oké, enzovoort. Dus wat moet je doen om dat altijd aan die getalletjes te komen? Voilà, zeer goed, Sabrine. Maal 3. Dus elk getal met 3. En dan zoals Arwen al zei, dat is 3 maal x. Getal is de x vermenigvuldigen is maal 3. Voilà, en dan hebben we het laatste, 2 op 1 volgende 6 fouten. Een beetje hetzelfde als deze, dus op 1 volgend. Een 6 fouten zou je nu al moeten weten. Hè? En 6 fouten moeten jullie nu ook al weten. Dus hoe schrijf ik een 6 fout op? Dat is pen. Gewoon niet geen voorbeeldjes van deze keer, gewoon het directe symbool. 6 fout is? 6 maal x. 6 maal x. 6 maal x plus 6. Voilà. Voilà. 6 maal x. Dan kan je doen naar elke tafel. Elk veelvoud, daar moet je zoeken. Op één volgend is iedere keer plus zoveel. Ik weet niet wat uw antwoord was. Zit en dan. Ja, ik had hetzelfde als student, maar dan 2. En dan zo'n hoedje en dan 12. Maar een hoedje? Ja, zo'n binnens. Ik weet niet wat het is, maar. Ik heb nog dat 2 en dan zo'n binnens en dan 12. 2 tot de 12e nacht? Ja, ik weet niet wat het vroeger. Dat was op Google. Ze hebben Google gebruikt. Dat was wel goed dat je op Google. Zo.
is leuk dat je aan de slag gaat met de dingen die je niet weet en dat je effectief gaat gaan zoeken. Maar je ziet, je moet kritisch zijn, hè. Google is niet altijd juist, hè. Maalteken mag je weglaten, Kout, hè. Je hoeft het maalteken niet op te schrijven. Je mag het weglaten tussen een letter en een getal, hè. Niet tussen twee getallen, hè. Als je bedoelt 2 maal 4, dan mag je er geen 24 van maken. Voilà, dat mag ook, hè. Ja. Goed, voor iedereen duidelijk? Ja. Oké. Okay. Werkstukjes ook nog? Ja, dat denk ik wel. We blijven gaan, hè, voor Winken. Dat is ook niet best, Roerut. Ja, oké, okay, goed. Ah, nee. Jihad? Moet je de maat tegen... Nee, je mag het laten staan, Samaya. Je moet niet, hè, je mag. Maar je gaat team mee dan op bepaalde momenten gewoon niet meer schrijven, omdat dat een wind is om dat niet te schrijven. Oh, mag voilà. Hey. Ja, Jihad, ik heb jouw naam gehoord. Ik denk dat het aan jou is om dit vraagstuk op te lossen. Kan zij babbelen? Ja, die kan. Ah, nee. Ja, zij zou kunnen babbelen als zij een microfoon heeft. Zou kunnen babbelen, denk ik. Hè. Maar je mag ook typen, hoor. Jihad, hoor je ons? Ik ben gaan typen normaal. Ah, ja, ik zie het. Je moet op die dinges en het hoekje rechtsboven drukken. Ah, ze zijn niet goed. Oei. Nog altijd? Ah, maar ze moeten op control min duwen. En dan op kleintje. Ben je niet blij dat je het als nog een keer in het groot ziet? Kijk, je op pauzeren, hè. Doe maar ondertussen, hè, maar... Misschien dat als ze terugkeert. Ja.
het is even bezig. Ja, goed, ik heb u ontgrendeld, Jihad, normaal gezien. Dus je zou weer de kans moeten hebben om met ons te praten. Ja. X is gelijk aan een getal. Oké, goed. Ze is al begonnen, hè? Maar, toch eerst eens dat we de onbekende termen in het geel kunnen aanduiden en de bekende in het groen. Dus eigenlijk mag je alles wat je weet in het groen zetten, wat je nodig hebt om je vraagstuk op te lossen, en alles wat je moet zoeken in woorden aanduiden in het geel. Dus wat moet er in het geel? Onbekende is hoeveel getal? Ja, dus je mag gewoon een getal aanduiden. Oké, en wat komt er in het groen te staan? Wat gaat zo in de computer? Bekend. Ja, trekt af. Normaal gezien. Getal heb je al aangeduid, hè? Jihad? Getal heb je al in het geel aangeduid, als onbekende. Dus getal kan je niet nog eens in het groen plaatsen. Andere getal? Wat bedoel je? Dus je hebt hier al in het groen trekt af, min 5 en je trekt 10. Dat heb je allemaal in het groen. Ja, er staat inderdaad twee keer het getal, maar dat gaat nog steeds over datzelfde getalletje. Hè? Dus als je het één keer aanduidt in het geel, is dat voldoende. Maar je mag het gerust twee keer aanduiden, dat maakt op zich niet uit. Krijg 10 ook al? Ja, krijg 10 en min 5 ook. En dan is de eerste stap inderdaad volbracht. X, wat zoek je? Je zoekt een getal, dus dat klopt. En dan, de vergelijking die daarbij hoort. Trekt men van een getal min 5 af? Hoe ziet dat eruit in het symbool? Het aftrekken krijgt een symbool. Getal heeft een symbool en dan min 5 blijft min 5 natuurlijk. Voilà. Trekt men van een getal, dus je start met een getal, je trekt af, dus dat is een min dat je moet plaatsen. En wat trek je af? Namelijk min 5. En dan krijg je, dus is gelijk aan het. Dat klopt volledig. Je kan die oefening al iets eenvoudiger schrijven, zodat je ze makkelijker kan oplossen, Jihad. Door of twee zijn? Ja. Dus hoe ziet dat eruit als je het eenvoudiger schrijft? Dus dat mag je altijd doen, hè, mensen. Eerst je oefening eenvoudiger schrijven en dan, voilà, x plus 5 is 10. Prima. Hoe los je op? Wat staat er te veel? Wat moet je wegwerken?
dus heeft gaan zo. Ja, ja, ik heb het gezien. Ah, oh, maar dan springt hij naar boven en ik zie dat dan. Oeh, en daar dan. Min. Ah ja, dus je moet min 5 doen. Oké, dus de plus 5 staat te veel. Plus 5 min 5 is 0. Dus zo werk je dat weg. Als je min 5 doet in het linkerlidje hebt, wat moet je dan doen aan het rechterlid? Hetzelfde, inderdaad. Dus ook min 5 in het rechterlid doen. Goed, wat hou je dan over in het linkerlid? X, klopt. En wat hou je over in het rechterlid? Voilà. Mevrouw? Ja? Maar ik had dus 3 vergelijking en ik had dan gewoon zo gelaten min haakje min 5 en niet x plus 5 geschreven. Is dat dan fout? Nee. Nee? Als het juist opgelost is, dan is dat oké, hè? Dan zal je waarschijnlijk plus min 5 gedaan hebben. Of vergis het mij? Ja. Heb je plus min 5 gedaan, want anders klopt het niet. Hè. Als je iets anders. Nee, ik had toch geschreven min haakje min 5. En dan heb ik plus 5. Ah nee, laat maar. Dat is toch fout. Oké? Altijd vereenvoudigen, dan ga je die fout niet maken. Ja, het is best van inderdaad altijd zo eenvoudig mogelijk te schrijven als dat lukt. Dan ga je inderdaad minder fouten maken. Goed, controle jihad. Hoe schrijf je die? Altijd vertrekken van je opgave. Dus altijd vertrekken van de vergelijking die jij hebt opgesteld. Als je ergens verkeerd hebt uitgewerkt, dan is die ook verkeerd natuurlijk. Hè. Vijf min haakje min vijf haakje is gelijk aan 10. Klopt. Vijf. Oei, nee. Vijf min haakje min vijf. Oeh, zeker. Is 10. Hoe kan je dat worden geschreven? Voilà, 5 plus 5. En hoeveel is 5 plus 5 je hebt? Ah, 10. Ja, sorry, het staat erop. Klopt dat met wat er staat in de opgave? Is dat ook 10? Ja, dus de kans is groot dat je de vergelijking juist hebt opgelost. Goed, welke antwoordzin kan je daarbij noteren? Het getal is 5. Voilà, prima. De volgende. Oké. Zie iemand uit één kopie? Ja, ik kan. Ja, inderdaad. 6 en 26 zijn de bekende independent. Ja, 6 en 26.
En de onbekende hoeveel leerlingen dat er geen rol krijgen? Ja. Voilà. Dus niets, naar wat moet je op zoek gaan? Leerlingen die geen rol krijgen. Voilà. Het aantal leerlingen die geen Mevrouw Vinken heeft dat al verklapt. Aantal heeft zij er zelf bij geplakt, maar jij moet dat er zelf bij plakken. Hè? Dus en jij moet. Wel hoeveel leerlingen, dus op zich. Had ze dat gezegd? Ja, ik dan is het ook goed. Aantal of hoeveel leerlingen, maar aantal leerlingen die geen rol. Het is belangrijk inderdaad dat je zegt over wat het gaat. Leerlingen die geen bril dragen, je moet altijd iets hebben waar je een nummer op kan kleven. Dus een aantal is een getal dat je dus kan gaan zoeken. Een prijs kan je zoeken, een aantal kan je zoeken, een getal kan je zoeken. Je moet altijd naar een bepaald getal refereren. Hè. Ja. Dan als vergelijking is x plus 6 is gelijk aan 28. Dus het aantal leerlingen zonder bril plus het aantal leerlingen met een bril zijn het aantal leerlingen van de klas. Ja. De oplossing, schrijf je die oefening nu over? Dat hoeft niet per se, je mag ook gewoon direct oplossen. Maar als je dat nog eens wil overschrijven, dan kan je dat zeker doen. Dan doe je plus 6 min 6 wordt x. En 26 min 6 wordt 20. Ja. Dus die 6 stond niet op de juiste plaats. Die moet aan de rechterkant komen. Wegwerken doe je door plus 6 min 6 te doen. En dan moet je dat aan de andere kant ook doen. En wat hou je over aan de linkerkant, Ines? X. Ja, en wat hou je dan over aan de rechterkant? 20, dus x 20. Is gelijk aan 20. Voilà, x is gelijk aan 20. Prima. En dan controle. Oh. Ja, dat moet niet, maar dat mag. Oh, oké. Okay. 20 plus 6 is gelijk aan 26. 20 plus 6, en dat is inderdaad zodanig eenvoudig. En dat klopt, hè. Wat is de antwoord zijn dan? 20 leerlingen en ik probeer graag een geen bril. Ja. Ja. Oké, voilà. Volgende. Arwen, je hebt dan mag jij C oplossen. Hoeveel ze wat verkocht hebben? Snoepzakjes. Ja. Dus het aantal verkochte snoepzakjes, dat zoek je eigenlijk. Oké. En dan, wat is bekend? Met wat moet je je vergelijking opstellen? Wat heb je nodig? 132 euro. Ja. Ontvangen en 3 euro per snoepzakje. Ja, per snoepzakje. Hoeveel snoepzakjes verkocht? Ja, dus het aantal verkochte snoepzakjes, dat klopt. Goed, en nu moet je iets doen met die x. Zodanig dat je eigenlijk iets uitkomt. Dus x is het aantal verkochte snoepzakjes. Wat kan je nu doen met die x?
een van die twee getallen, met 3 of met 132, om dan 3 of 132 uit te komen. Dus dat moet je nu eigenlijk u gaan afvragen. Ik snel 3 of 132. Ja. Begrijp je dat van waar dat komt? Ja. Ja? Dus 3 euro per snoepzakje. Mm-hmm. Je hebt 3 euro per snoepzakje. Die snoepzakjes, je hebt er x aantal verkocht. Dus als je 3 maal die x aantal doet, dan ga je die 132 uitkomen. Okay. Ja? Ja. Oké. Okay. Goed. En dan, als je nu moet gaan oplossen. 3 maal x of x maal 3. Ik heb dat nog niet geleerd, maar de vermenigvuldiging is ook commutatief. Dus die heeft dezelfde eigenschap als de optelling. Hoe kan je nu naar 1 keer gaan? Dat is de bedoeling, hè? Dat heeft mevrouw in het begin ook gezegd. Gedeeld door 3. Gedeeld door 3, oké. Akkoord. Anders zou er staan 3 plus x. Er wordt geen optelling gedaan. Er wordt ook geen aftrekking gedaan. Ja, dus het enige dat je nu kan doen om 3 maal x naar 1 x te krijgen, is delen door 3. Als je dat doet aan de linkerkant, Arwen, wat moet je dan doen aan de rechterkant? Ook gedeeld door 3. Ook gedeeld door 3. Je mag daar gerust je rekenmachine voor gebruiken. Nee, mensen, voor alle taken die je nu maakt, mag je gerust je rekenmachine gebruiken, behalve voor het optellen en aftrekken van een hele getallen. Want dan moet je kunnen uit je hoofd. En dan kom je 1 maal x uit, is gelijk aan... ...120 en 12, Erwin. Delen door 3. 44. Ja. Controle. 44 maal 3 is gelijk aan 132. Klopt dat? Is dat 132? Ja. Ja. Dus je hebt het waarschijnlijk juist opgelost. Wat is uw antwoordzin dan? Ze hebben 44 snoepzakjes verkocht. Ja, ze hebben inderdaad 44 snoepzakjes verkocht. Ben je met je mee nu? Ja. Altijd goed kijken. Je gaat iets moeten doen met je x en dan met de getallen die je hebt. Die x en die getallen moet je dan combineren tot een vergelijking. Okay. Maar niet schrijven... Ja, 132 gedeeld door 3 is x, hè. Dan hebben ze eigenlijk al opgelost. Je mag niet x alleen hebben aan één kant. Hè. De bedoeling is altijd dat je x verwerkt in een bewerking en dat je dan iets uitkomt. Oké. Okay. En dan zijn we aan de laatste gekomen, denk ik, als ik mij niet vergis. Ja, D. Voilà. Goed. Je wil je opofferen. Ik wil die wel doen. Wie is ik wil die wel doen? Arwen. Je hebt wel juist eentje opgelost. Hè? Misschien is er iemand anders die... De laatste... Ah, Jihad. Ah, je hebt ook al een vraagstuk opgelost, denk ik. Als er maar 2 zijn, dan is het nog een keer een jihette dan. Zie je Sabrine ook nog blinken? Ben je nog aanwezig, Sabrine? Voor Maya is toch ook, ja, hè? Dan denk ik dat hij onze Chinese vrijwilliger wordt. Ga je ontgrendelen, dan kan je eventueel spreken. Als je dat liever niet doet, dan kan je typen. Mm.
proberen dat te typen. Oké. Bekend. 126 toeschouwers, 92 vrouwen. Dus dat moet in het groen komen. Mevrouw Fouke? Ja. En 92 vrouwen. Ja. Voilà. Wat komt dan in het geel te staan? Mannen wonen het optreden bij. Er is nog één belangrijk woordje dat je net niet getypt hebt. Hoeveel? Voilà. Dus hoeveel mannen? Oké, goed. X. Wat is dat in woorden, Fabrice? Naar wat ga je op zoek? Het aantal mannen aanwezig. Heel goed. Oké, dan mag je de vergelijking opstellen. Dus x, je moet een bewerking doen met die x. En met 92 of 126. En dan, voilà, prima. X plus 92 is 126. Het aantal mannen plus het aantal vrouwen is het aantal toeschouwers. En oplossen. De vrouw. 92 min 92, wacht een momentje. En dan 126 min 92. Dus aan beide kanten min 92. Prima. Ja, wie zei je, mevrouw? Oei, iemand? Had er iemand een vraag? Oké, en dan heeft Sabrine hier al alles opgelost. X is gelijk aan 34, maar mevrouw is nog even bezig. Op de pc gaat dat allemaal zo snel niet. En zelfs de oplossingsverzameling staat er al bij. Hoeft niet per se bij vraagstukken, hè? Als je dat er graag bij wilt noteren, dan mag je dat zeker doen. Dat is zeker niet fout, maar je hoeft het er niet bij te plaatsen als het om een vraagstuk gaat. Oké. Goed, de controle. Sabrine, hoe ziet die eruit? 34 plus 92 is 126. En het klopt. Ja, dat is al direct volledig jouw antwoord. 34 plus 92, en dat is inderdaad gelijk aan 126, dus het klopt. Het zal wel direct het antwoord zijn. Voilà, er wonen 34 mannen bij. Ja, wat bij, Savri? Want die zin die klopt nu niet volledig. Er wonen 34 mannen het optreden bij, ja. Anders lijkt het alsof ze in een huis erbij wonen. Ja. Is dat nu voor iedereen duidelijk, die taak? Of zijn er daar nog specifieke vragen over? Nee. Nee? Voilà.